taal. Het wereldkampioenschap worstelen wordt van 20 tot en met 28 oktober georganiseerd in Budapest, Hongarije. In Suriname zijn veel worstelliefhebbers als ook beoefenaars van deze sport. Daartussen is er minstens één die het wereldkampioenschap worstelen met bijzondere belangstelling zal volgen. Michel Natu, echtgenoot, vader, bestuurder, maar vooral ook worstelfanaat. Michel Natu is een Jaja Surinamang, geboren en getogen in Komowene, die zich helemaal beschikbaar heeft gesteld voor de gemeenschap van Komowene, speciaal. Ik probeer vanuit alle verantwoordelijkheden die ik op mijn schouder heb genomen om een bijdrage te leveren voor de ontwikkeling van Komowene, waaronder mijn deskundigheid op het gebied van sport. En met sport, dan praat ik over voetbal, dan praat ik over gemeenschapssportontwikkeling, maar speciaal worstelen, want dat is mijn favoriet, dat is mijn deskundigheid. Natu beleeft de sport in alle facetten. Daarom zet hij zich onbaatzuchtig in om de jeugd van het district Komowene te betrekken bij sport. In Komowene focust Natu zich op worstelen en voetbal. Zelf begon hij op zijn 11e met worstelen en is hij nog steeds zeer nauw betrokken bij deze sport. Hier is het begonnen, mijn worstelcarrière als 11-jarige jonge man of jonge kind. Ben ik hier naartoe gebracht door de legendarische worstelaar Nini Harpal. En ik moest dus dan hier trainen onder zijn begeleiding. En dan, zo is het begonnen, mijn worstelcarrière. Totdat ik dus op een gegeven moment nationaal kampioen ben geworden in mijn gewichtsklasse. Dat 7, 8 jaar volgehouden, nooit verslagen. En op een gegeven moment moest ik dus mijn actieve worstelcarrière stopzetten. Omdat er dus geen arbiters waren in Suriname die dus de wedstrijden zouden kunnen leiden. In de jeugdige jaren had hij al talenten. Hij is een van de beste worstelaars van mij geweest. In die jeugdige jaren. Hij kon zelfs 2 klassen boven gaan worstelen. Dus hij is een van de beste worstelaars van toen de tijd, ja, jaren 80 tot 2000. U zult u afvragen, zijde Natu Michel confado in een worstelsport? Je ziet overal kinderen naar basketbal gaan, naar zwemmen, naar volleybal, voetbal, allemaal. Ik tik een bal, lombaka een bal. Maar waarom ben ik dus in de worstelsport beland? Is het feit dat ik dus als 11-jarige jongen ooit door Nini Harpal hier naar deze school ben gebracht om te kijken van de mij worstelen. En daar waren dus grote jongens, nu op behoorlijke leeftijd, ze man bij worstelen. En al bij de eerste dag, Samishi, dan was de vraag gelijk beantwoord bij de trainer: ik wil ook worstelen. En dat was mijn stimulans en de prikkel dat ik dus op de volgende training hier aanwezig was als leerling van de school. En sinds toen mijn carrière begon. Hij was geweldig goed in technieken, vooral met de armzwaai en heupworp. En dan kan je die jongens verrassen, je kan sterk zijn. Dan ging hij vaak verrassen. In mijn worstelcarrière nationaal
heb ik dus mijn kampioenschap behaald tijdens mijn actieve periode en dat was het 15 jaar oud. Ik heb dat 7, 8 jaar volgehouden, onverslagen. En dat zijn dus mijn hoogtepunten op nationaal niveau. Daarna ben ik dus naar het buitenland gegaan, naar Nederland, voor een cursus. Internationaal oefenmeester en arbiter. En in 1997 heb ik mijn licentie behaald, nationale referee voor worstelen. En ook oefenmeester, nationaal. En in 2010 heb ik in Brazilië mijn internationale licentie behaald van referee. Dus toen ben ik gerechtigd om naar het buitenland te gaan en ik ga ook naar het buitenland om wedstrijden te leiden onder auspiciën van de United World Wrestling, dat is de moederorganisatie van worstelen. En in 2015 heb ik in Colombia mijn internationale trainerslicentie behaald. Dus sinds 2015 ben ik ook internationaal coach, trainer van de United World Wrestling. Dat zijn dus mijn hoogtijdagen die ik dus heb doorlopen tijdens mijn worstelcarrière. De mooie momenten die ik dus terug kan halen tijdens mijn carrière als worstelaar, is dat er dus een grotere publiek was tijdens wedstrijden. Het is nu wel zo dat er publiek opkomt, maar wat vroeger was en enthousiasme die bij het publiek zat, dat mis ik nu. Maar dat waren echt momenten waar je dus kon rekenen als atleet op je publiek. Want je komt op een het publiek bargi zodanig, dan krijg je dus een dubbele spirit om je wedstrijd te worstelen. En dan, dat was een prikkel, een extra prikkel voor Windenfetti en voor mij zodoende bij Windenfetti. En natuurlijk was ik dus technisch aangelegd, meer en ook krachtworstelaar, maar ik was een technische worstelaar. Dus alla de feti zijn miwini ben de tap techniek. Natu herleeft dergelijke momenten via zijn pupillen. Daarom prijst hij zich gelukkig met het feit dat er onder jongeren een groeiende belangstelling is voor de worstelsport. Suriname heeft in 2005 meegedaan aan de wereldkampioenschappen worstelen in Hongarije, ook Budapest. In 2002 ben ik aangesteld als bondscoach van de Surinaamse Worstelfederatie, want in 1997 is de Surinaamse Worstelbond ontstaan, opgericht. Ook ben ik dus de initiatiefnemer en medeoprichter van de Surinaamse Worstelfederatie, één van ze. En in 2005, na een goede voorbereiding, zijn wij dus vertrokken naar Budapest om deel te nemen aan de wereldkampioenschappen worstelen. Daar hebben wij kennis gemaakt met dus het niveau van worstelen wat op internationaal op het hoogste niveau plaatsvindt. En we hebben gelijk huiswerk van gemaakt om dus ons terug te trekken nu. En ons te verdiepen in de training, zodat wij dus op dat niveau kunnen komen. Onder aanvoering van Michel Natu heeft de Worstelbond een traject uitgestippeld dat ervoor moet zorg dragen dat Surinaamse worstelaars over niet al te lange periode weer het niveau van een wereldkampioenschap aankunnen. Wij hebben ons beleid teruggedraaid en we hebben ons gefocust op de Pan-American en de Caribische toernooien die gepland zijn en wij focussen op dat niveau, zodat wij dus vanuit dat niveau verder kunnen gaan naar de wereldkampioenschappen.
Het actieve worstelen heeft Michel Natu vele mooie momenten en natuurlijk mooie herinneringen opgeleverd. En ondanks dat hij content is met de bijdrage die hij nu levert aan deze sport, blijft van tijd tot tijd toch dat ene moment in zijn achterhoofd spelen. Er was een periode waar ik dus een besluit moest nemen om het actieve worstelen van mij een halt toe te roepen en over te gaan naar het scheidsrechtersgebeuren. Omdat wij dus op een gegeven moment bijna geen scheidsrechters meer hadden om wedstrijden te leiden. Weliswaar is het zo dat door mijn offer die ik heb opgebracht voor actief worstelen, het worstelen nu is gaan doorgroeien. En door mijn offer zijn wij dus op dit punt beland dat wij dus nog de worstelsport op het niveau in Suriname nog kunnen beoefenen. Het feit dat er onder de jeugd voldoende animo is voor het beoefenen van deze sport, is voor hem aanleiding om zich ervoor in te zetten en ervoor te zorgen dat deze sport niet doodbloedt. We hebben alle mogelijkheden. En sport is bijzonder belangrijk voor een persoon. En vooral individuele sport, krachtsport wat worstelen is bijzonder belangrijk voor de vorming van een persoon. En nu maken wij dus geen onderscheid tussen een jonge man of een jonge meisje of een